professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snor snut, wat wist er nou weer uit? Professor Snoort verveelt hem een beetje. Net Ian had verlet van zijn uitvindings. Hij rent wat heen en weer. Hij eet een grauwe winterwortel en maakt het een praatje met Romke de Mol. Nou, Romke, wat doe je er eigenlijk? Maar die had het te druk met zijn boeken. Professor Snoort zucht het. Wat zal er nou eens dwaan? Ik ga maar even naar boeten. Hij loekt de jas aan en docht de moedse diep over de knie neer. Het is fris, boeten. Hij rent de dik langs naar het dorp. Hier, alle jaren containers aan het dik. Oh, ja, de jiskouten die zal zo wel komen, denk ik. Ja, kus wat luider en protte rommel naast de containers. Professor Snoort rent naar de bulte rommel die bij de container laait. Hij zucht een dozen en kranten, een chill van een stikkende fiets en een boeten boordmotor van een bootje. Daar lees ik wat planken en een vlierkleed met gatten erin. Professor Snoort pakt een krant uit de dozen. Even zien, een krant van Verlene Wieke. Eens even lezen. De professor zet het briltje stevig op een neus Is dat? en begint te lezen. Ineens valt zijn eer op een krutte advertentie. Maar zwarte letters staat erboven. Uitvindersvrije. Hé? Oh, dat is van mij bedoeld. Ja, wees. Ik ben een uitvinder. Ik ben de beste uitvinder van heel Friesland. Wachtje, wat staat er nog meer? Uitvindersvrije, wij schikken uitvinders die heel knap binnen. Dat ben ik dus, hè? Die wat uitvinden kennen dat er nog nooit west had. De beste uitvinding krijgt een prijs. 14 dagen in een uitvindershotel op een uitvinderseiland. Nou, blinder. Nou, daar had ik wel zin aan. In de advertentie staat ook dat de uitvinding orenwieken al kleerwezen mat. De professor had net volle tijd meer om wat te bedenken. Hij draaft zijn hut als er kind naar de bistenboord en rent er haastje vetje fietser aan. Hé, kerst net u de knie neer, Sjen? Nou, ik ben hastig, vetje. Ik moet van na week een uitvinding doen, joh. Ik moet... Ho, kalm aan, professor. Hokker uitvinding. En waarvoor? De professor vertelt Vetje alles. Hoe de advertentie in de kranten en de wedstrijd en de prijs. Nou, het liep het Vetje wel mooi daar. Ze houdt wel van wat actie. Dat moet altijd wijzen vanzelfs. Hast al een uitvinding betocht? Nou, nee. Nee? Nee, Dat wordt dan wel tijd. ja, maar... Sjen, wat kennen wij meidje? Even denken. Ja, denken. Vetje denkt heel diep na en de professor ook. Het valt net daar om wat nijs te bedenken. Haast alles is om eens al uitvoeren. Ineens roept Vetje. Ik weet wat. Ik weet wat. Wij meidje een ding dat vleenen en rieden kan. Waarom is geen auto in je vleermachine meer? Die lees in een veert. Oh, Vetje. Dat is een wonder. Dat is het heel dal. Dan kunnen we mijl qua lekker te rieden. En te vleien? Maar hoe komen wij aan het spul om zoks te bouwen? De containers. Kom maar, Vetje. Als die Jiske wijn nou nog maar net west had. Together vliegen ze maar de oude bakfiets van de professor oer de dik. Vetje in de bak en de professor trapen. Zou de Jiske-auto al west, ha? Mooi maar westjen.